U kunt poëzie niet eten. De regen gaat er dwars doorheen en ze brandt te kort om u werkelijk warm te houden. Poëzie biedt u geen dak boven het hoofd, biedt u geen bed, geen bad, geen brood. Ze redt u niet uit de file en u kunt uw benen er niet meer insmeren als u naar het strand gaat. Poëzie bezet geen hotelkamers. Poëzie vult geen restaurants en ze zorgt ook niet voor de groei van middeninkomens in het centrum van de stad. Poëzie heft de scheiding tussen Noord en Zuid niet op, niet die tussen West en Oost. En ze houdt de continentendrift ook al niet tegen, net zo min als de stijging van de zeespiegel en de vervuiling van de atmosfeer. In een volle klas wordt, naar het schijnt, 0,2 kind door poëzie geraakt. 1,3 kind in een gemiddelde woonwijk en 12,4 kind in een stad, gemiddelde stad tot 200.000 inwoners. Poëzie morrelt nauwelijks aan het stedelijke percentage laaggeletterdheid. Ze komt niet op televisie. Ze beïnvloedt geen kijk- en luistercijfers en ze weerhoudt geen enkel mens van drank, drugs, roken en te vet eten. Poëzie dwingt geen verbod op rolkoffers af. Ze speelt geen enkele rol bij de CAO-onderhandelingen, beweegt geen stakeholders tot horizontale clustering en lokt niemand naar de stembus. Poëzie trekt geen grote sponsoren aan, beheerst geen relevante maatschappelijke discussies en nivelleert geen topsalarissen. Poëzie vult niet het hiaat van een terugtrekkende overheid en is nauwelijks bewapend tegen de schaduwzijde van de digitale revolutie. Poëzie waarschuwt u niet voor een gaslek of een te hoge concentratie aan fijnstof. Ze houdt geen enkele Syriëganger tegen en u reist er niet veilig mee van Afrika naar Italië. Poëzie houdt geen enkele boot op zee, geen enkel vliegtuig in de lucht en geen enkele auto op de weg. Poëzie is lastig, moeilijk, eigenzinnig. Ze is gekunstelde taal, geheimtaal voor intimi, museumtaal, drempeltaal, troebeltaal, anticommunicatie, dwarstaal die alle regels en afspraken omzeilt en elitetaal die ons keer op keer op de beperktheid van ons brein wijst. Ze is arrogante en intellectuele taal, taal die vervreemdt en discrimineert. Partijdige en antidemocratische taal. Poëzie lijkt een zachte taal van een kleine stem, uitgesproken door een te verwaarloze minderheid. Er wordt niemand rijk van poëzie. De dichter niet, de vormgever niet, de drukker niet, de redacteur niet, de uitgever niet, de distributeur niet, de boekhandelaar niet en de festivalorganisator niet. Poëzie ontglipt aan alle wetten van de economie en aan alle maatschappelijke codes. Poëzie is ongrijpbaar. En met die ongrijpbaarheid voedt ze uw twijfel en uw vermogen tot falen op. Poëzie blijkt de meest precieze taal op het moment dat u wankelt en de meest wankele taal op het moment dat u bij uw volle bewustzijn bent. Als de poëzie u meetrekt in onverantwoordelijke visioenen en in het duister van de nachtgedachten, dan is ze de sidderrog uit de diepte. De inventarisatie van onze verwarring en ons tekort, van ons verzet tegen voltooiing. Ze is taal die ons verleidt en overrompelt als we denken dat we er al zijn. Ons wakker schudt als we denken dat we moeten rusten en die ons overtuigt van ons ongelijk op het moment dat we het zeker weten. Het is de poëzie die ons op de mogelijke woorden wijst als ons iets werkelijks groots overkomt. Ze biedt een complexiteit die troost. Poëzie is meer dan de woorden die ze uitspreekt. Ze is, zoals de dichters van vanavond het verwoorden, meer dan spraak zonder klank, meer dan woorden die niet slapen. Ze is het meesterschap over de taal, over de oorspronkelijke gedachte die ragfijn ter hoogte van de struiken danst. Ze is de zichtbare kant die kleur bekent. Ze is de maagdenschreeuw in de regenboog. Ze is de schoonheid die het waard is om wang tegen wang te beschermen. Ze is het letterlijke potentieel van de dingen, het nabootsen van de vogeltrek, het samenspel van de zon en het gebladerte, een contract met de wolken. Ze is al wat zichtbaar wordt tijdens het ontdooien en de waarheid die we omwille van het herinneren vergeten. Poëzie is, zoals onze dichter des vaderlands Anne Vegter het laatst noemde, de kruk waarop we klimmen als we in een andere werkelijkheid willen turen. Wat poëzie is, dat is zij in zichzelf. Datgene wat niet door bemiddeling van iets anders kan worden begrepen, is uit zichzelf begrijpbaar, zei Spinoza ooit. Oftewel, poëzie gaat niet ergens over, poëzie is iets. Poëzie, dames en heren, poëzie is geluk. Dames en heren, van harte welkom allemaal hier in de Schouwburg in een volle bak. Op dit 46e Poetry International Festival in deze poëtische vrijhaven Rotterdam. Achter mij zag u hoe kunstenares Elisabeth Tonner haar zwembad neerlegde. Ik nodig u allen uit hierin te duiken en er de hele week in rond te dobberen. Ons programma deze week is namelijk ronduit weldadig en constant van hoge temperatuur. Wij begonnen afgelopen zondag in de Kunsthal, waar de Language and Art Tour startte. Een manifestatie met ruim 45 kunstenaars en 17 galeries, die alle op het grensvlak van taal en beeld werken. U kunt ze nog allemaal bezoeken deze week. Gisteren vond, in samenwerking met Cinerama en het Internationaal Filmfestival Rotterdam, een prachtig poëziefilmfestival plaats, met onder andere premières van films over de dichters Herta Müller en Rogier Wieg. De komende week gaan we kijken hoe Rotterdam de Nederlandse taal beïnvloedde. En we gaan ook een discussie met een dichter die de oncreativiteit aanhangt. We hebben VPRO-academici in huis om te vertellen wat poëzie kan zijn. En we hebben wetenschappers in huis om te vertellen waar in ons brein de poëzie zich nou precies ophoudt. We gaan vertalen, nieuwe boeken presenteren, doorfluisteren, debatteren. We gaan twitteren. We gaan op zaterdag zelfs een heuse poëziekermis voor u bouwen. Maar wat we vooral gaan doen is heel veel internationale poëzie lezen. Vanavond nemen we alvast een duik met alle 19 dichters, alle deelnemende dichters. Ze zitten hier allemaal voor aan de rij. Houdt u vooral pen en papier paraat om uw favorieten van vanavond aan te vinken, om vervolgens te noteren in welke programma's ze de komende week staan. U kunt het ook allemaal teruglezen. De gedichten van vanavond staan allemaal in deze prachtbundel die u slechts voor €5 kunt kopen dadelijk. Alle gedichten van vanavond. Dames en heren, wat mij betreft is het festival geopend en begonnen. Dank u wel. Ladies and gentlemen, this is your captain. Welcome on board. This is my voice, myself. I am the voice box. I am the pilot, the autopilot. I am the machine. Welcome, welcome. Troja liegt hinter uns, ein Trümmerhaufen, wilder Berg, ein Totenacker in einer älteren Sprachschicht, babylonisches Zitat, ein eingestürzter Satzbau, Sinngestapel von Babel, liegt hinter uns ein weiterer Zerstörungshorizont. Sie sehen Trojas Falling Towers, den Echtzeitzieleinflug, den Einschlag sich in der Endlosschleife. Keep your seatbelts fast und sehen und hören, halten Sie sich an, die Daten schalten Sie, die elektronischen Geräte aus und verlassen Sie sich und halten Sie sich fest, den Rand sich an die Anweisungen, halten Sie still. Wir nähern uns einem Ereignishorizont, dem achten Kreis der Hölle. Wir treten ein, wir sind im Ernstfall, denken wir, die Karre. Und was? Entlegene Gegenden, Vergangenheiten und Verlassenschaften, totes Material, das spricht, wie sich die Erde wölbt, das Meer dem Himmel zu, verschwimmen, Flüsse glänzen, vereist, verschneit, versteinert, Felsströme, ein wolkenloses Nichts im Fluge, Zeit, ewig. In der Stimme Echos, Stimmen aus Lautsprechern in Kopfhörern, Wortfetzen, Gewebe, Reste undatierter Textur, Text, was sagt uns, was wir sagen, was sagt sie, Francesca da Rimini, per l'erperso, l'erma, ligno, die dunkle Luft, die uns trägt, durch die wir fliegen, die wir sind, Wind im weiten zweiten Höllenkreis, zu zweit, zu weit. An jenem Tage lasen wir, per me si va, nella città dolente, lasen nicht weiter. Es gab keinen Grund, nur Bilder, Feuer und Luft, die Welt als Vorstellung und einen Willen oder zwei. Verwirrte Stimmen sprachen, ein paar dunkle Pixel weit von jedem Schrei und fielen Hand in Hand. Es war zu sehen. Weißt du noch? Nein. The person you've called is not available. Please help the line. Im Knistern, Kratzen, Rauschen alter Aufnahmen. Silbrig das Grauen in einer Handvoll Staub, den Braun- und Grautönen Lichtbilder fast verblasst. Vorbei, für immer fast sprachlos, fast verloren. Nur diese Reste von Stimmen der verblichenen Stimme, lebhaft auf einem Anrufbeantworter. Das Licht verstummt. Your captain is speaking. Thank you for flying limbo air. Unerwidertes. Zwischen den toten Buchstaben ein Du, de, Mo, Amo, Motion, eine Emotion, Reste von gestern, Geistern, das Untotes, Flüstern, Stille und das Sprechen, die Dinge, sie sagen kaum verständlich, ich, through me, the way, into the suffering city, through me, the way to the eternal pain, through me, the way that runs among the lost. And now we are ready for takeoff. Une défense de la poésie. Cela se passe ici, entre la sensation aiguë et le sentiment latent. Entrant, tu as troublé le vieux jeu de l'âme et du paysage. Alors, j'ai bien besoin de toi pour avancer. Quel bonheur te voir surmarcher mon territoire, échanger quelques mots insignifiants de passe avec les nains du jardin. Les figures humaines s'étaient tues dans la partie construite du domaine. À la frontière, à peine un vieillard retenait-il l'attention en tranchant la queue d'une banane, affublée d'un code-barre avec un couteau suisse. Oui, dès la première sensation, la face visible annonce la couleur, le code du jour, la nature de son lien avec la cachée. Cela se passe ici, non pas dans le non-dit, mais entre les vues du moment, du quartier tout à fait fidèle et ce qu'elle couvre qu'il faut dire. Un vérin hydraulique soutient la galerie. Je m'y appuie, j'éprouve sa résistance à chaque ligne. Chaque ligne mesure la distance entre le décor, constat que l'on dresse, et son ombre, inventaire que l'on couche par écrit. Entre la sensation aiguë et le sentiment latent. Entre. Or, cette proportion capricieuse qui règle mon débit maladif, le rythme, le débite, avait gelé dans les lieux familiers. Tout un pan gagné par le désert et ses nuits froides et son vent fou que nul n'écoute impunément. Le même manège, regard d'habitué qui s'évite, préfère se rendre la monnaie des paroles de profil, murs et chaussées lustrés par la rêverie, pour la rêverie, sketch 1000 fois répété devant une assemblée de chaises. Entrant, tu as troublé le vieux jeu de l'âme et du paysage. L'air que tu déplaces en marchant a regonflé les figures de cartes d'ici. Cela nous fait un peu beaucoup d'images, non? De quoi parlait le téléfilm hier soir? Même pas compris si c'était un docudrama ou quoi. Oui, tout se mêle ce matin. Plutôt se juxtapose, une vue, clap, une autre, dosage inégaux de soleil, passant, voiture, ciment, que rien ne lie, sinon l'analogie dont la raison fuit dans la vue suivante. Au moins, j'espère qu'en les cousant, tu cernes un peu mieux ce qu'elles couvrent dans ta pauvre petite tête. En deux mots, j'appelle ça le sentimental. Alors j'ai bien besoin de toi pour avancer d'une comparaison à l'autre, ironiquement, naïvement, dans cette lumière indirecte, cette réalité qui se cite elle-même et se distance. Car derrière elle, loin derrière, le réalisme et l'imagination piétinent dans un mortel docudrama. C'est tout. C'est tout. J'ai trop parlé, c'est de ta faute. Maintenant, changeons de terrasse. Cherchons du silence, mais dehors. Vom Erlernen alter Vokabeln. Die Worte schlafen nicht in den Wörterbüchern. Sie ziehen um den Block, ziellos, spielen mit Munition, wie Kinder, die Krieg in sich tragen, lang nach dem Krieg. So hatten wir nicht gewettet, Herr Nobel, dass Dynamit alles austauschbar macht in Materie, Moral, Malerei. Partikel, die seither wild durcheinander wirbeln, Artikel, in allen Fachzeitschriften, für jedes Fach aber Tausende, eine Wüstenpiste des Wissens und die riesigen Löcher zwischen der und jener Bedeutung von Devotion, die Satellitenbilder von Delirium oder Demokratie. Er war schuld, er hat alles zerstört, dieses Milchgesicht, das den Smog inhalierte und ausblies als Goldstaubdunst. Er war schuld, als er die Morgenröte zum Trödler trug. Diktiert ihr ruhig weiter, Dichter, die Worte schlafen nicht. Итак, я здесь. И вот откуда ты, тебя уже не ждали, и вот. И вот я здесь. Как можно описать те чувства, те ощущения, те чувства? Тебя и не узнать. Похорошел, поправился, окреп, на человека похож. Итак, я здесь. Что может быть прекрасней того волшебного, что может быть волшебней того прекрасного? И голова как будто бы прошла, и легче дышится, и вообще полегче. И вот я здесь, другого уголка, такого уголка, другого. Ну вот, теперь совсем другое дело. А то я, честно говоря, подумал, что если так, то лучше бы и вовсе не начинать. Итак, я здесь. Да мог ли и мечтать еще недавно? Могло ли и присниться еще вчера? Простым четырехкратным повторением. И вот я здесь. Невероятно, но не верится. Однако трещат остатки бед. Итак, я здесь. Не буду утомлять, не стану утомлять тебя, читатель. 54 года. Сотрудник планового отдела научно-исследовательского института. Замужем второй раз. Имеет взрослого сына от первого брака, подтянута, моложава, любит петь и играет на гитаре для себя. Примерно в 14:30 возвращалась из перерыва. И вот 39 лет, водитель такси. В молодости занимался тяжелой атлетикой, потом бросил. Женат, детей. Денис, 14 лет, и Лада, 9 лет. Примерно в 14 принял машину у сменщика и направился в сторону Домодедово. Итак, 24 года, воспитательница детского сада. Рост 170 сантиметра. Миловидна, немного склонна к... Живет вместе с родителями. Не замужем, но, кажется, имеет постоянного друга. Примерно в 14:30 стояла на остановке около Рижского вокзала. И вот... 51 год, артист драматического театра. 3 года тому назад перенес обширный инфаркт. В театре используется в основном в неглавных ролях. Примерно в 14:30 после окончания вышел из театра и решил пройтись пешком пару остановок. Итак, короче говоря, все вместе должно быть предельно легким, почти прозрачным, едва уловимым, может быть, радуги. А вот описание дома может начинаться с чего угодно. Цвета крыши или с какого-нибудь растения. Например, старая ветла у забора. Или что-то вроде того, как будто бы думаешь, что лишь притворяешься спящим, а спишь-то на самом деле. Или как будто бы кто-то подкрадется сзади, положит руки тебе на плечи и засмеется таким знакомым смехом, что и слез не сдержать. Или представьте, вы в постоянном предчувствии какой-то неведомой катастрофы. И, очевидно, именно поэтому вы инстинктивно сопротивляетесь любым жизненным переменам. Но не могу же я каждый божий день пришивать тебе этот проклятый хлястик. Бросает пальто на пол и вдруг начинает рыдать. Но мы-то отлично понимаем, что дело тут вовсе не в хлястике. Или представьте себе, что ты ждал этой минуты всю свою жизнь. И вот ты с трепетом отворяешь заветную дверь. То есть это что-то вроде закрученного в тугую спираль «Прощай навеки». Это понятно? Итак, я здесь. Я здесь. Не стану утомлять тебя, читатель, описаниями тягот дороги, случайных попутчиков, одни из которых были, впрочем, весьма милы, про других же и вспоминать не хочется. Того вполне объяснимого волнения усиливающихся по мере приближения к заветной цели, волнения, нетерпения, усиливающихся по мере приближения к заветной цели многого другого, и вот уже становятся едва различимыми, растворяясь в утреннем тумане ночные видения, и вот уже мчится звонкоголосая ватага мальчишек по косогору прямо к реке, и уже проносятся мимо рейнские холмы, замки, виноградники, и уже становятся такими бесконечно далекими и треснутая чашка, и пыльное чучело белки, и стеклянный шарик, и скомканная бумага, и нет уже никакого смысла ударять по барабану, который все равно не отзовется, потому что он мертв. И вот трещат остатки бедного огня, но ход вещей не может быть нарушен, уходим врозь, не забывай меня, уходим врозь, не забывай меня. Спасибо. By a virgin man, let the virgins ever sigh, have a right to write. Let the blues not be for virgins. Centuries many virgins are healed. Not all virgins are boys or girls. Reduce the age of space to the land's lovers. Retrench the hurt virgins when the mind is small and despair of arts. Don't tragic the virgin's path, man of mad breeds, all virgins are poets. Let no woman say thy not, give the virgin garden of silence, aloud enough to bring down devils of butterflies' talks. Let the virgin vote the government out of the entirely laws they make. No episode sun shines without a virgin's cry in the rainbow of moons of lips. The sexes of virgins are sacred. Ashes to lasting always was the virgin earth, but the bodies run Newman transforms by a virgin man. Julio ben ik die vrouw, haar los over de schouder, achterover gevallen op bed. In mijn tuin bloeit alles en ik zit er middenin. Te wachten tot ik die hoed op mijn hoofd kan zetten, Julio, hoe jij sigaren rookt, bedachtzaam, als de aap op het schilderij dat ik je hierbij overhandig. Ik word met de dag tederder, het is de wind die door de bladeren glijdt en ze doet ritselen. Ik heb doorgaans maar één koplamp aanstaan en meestal verstijf ik in datzelfde licht. Maar ik ben toch meer dan de woorden die ik probeer uit te spreken. Weet je nog dat ik zei, en nu is het te laat voor goed? Alle mannen en vrouwen die in me woonden als in een goedkoop pension waren het met me eens. Ik droomde je het liefst. Als het museumbezoek dat we nooit hebben afgelegd, dan werd ik wakker met... Ik heb het meer dan eens tussen onze lakens gelegd. Ik liet mijn bloed stuiteren. Ik was een circusartieste, vastgebonden aan een trapeze met één enkel ongrijpbaar koord. Jou liet ik rondjes draaien, eenzaam hangend aan een fiets. Het was mijn lichaam, toch dacht ik steeds. Op een dag ben ik oud genoeg om jou je verstand te laten verliezen. Charging Shadow, circa 1964. Always this dream, the immortal flick of wind, the dark sediment caking our mouths. Always this feeling of time sitting flat like crust turning soft in our brains, the earth wet with a dour embrace. Wandering footfall tears through the union of foliage and sun, a breath of earth and stone thickening with an inquisitive charge. How do the dead defend themselves? Cross-armed, hollow-breasted, muscle undone by the wet, rotting song of time. For years we lay lost, hugged tight by mounds of ungoverned earth, squat, nameless blocks knotted above our heads, till the shovel's eye sunk its blade and tipped and rose with pure betrayal. 木工部的信息是：天气转暖，雨水茂盛。木工部的李小梅开始惊着：“哎呀，小妹儿放弃了四川省，细药袅袅，水蜜摇摇，一只猫牵制腿力，蜜桃成熟，青春抽草。”李小梅爱上了猫步，春天的一只小兽要出来活动，说美就美，又羞不羞，随它乱走。1000名蜈蚣，1000只猫，春天的声音庞大，猫抓小巧，在铁家窗的上铺和下铺，随时辗转，抓破美人之脸。木工部的小郭，每天时间被切成24小时，加班、吃饭、洗澡、睡眠，抽出其中一小节，此处一些小诗、兽首，可涉及李小梅。趁春雪踏巴黎，保持猫的神性，不动出声响，一枚瑞亮，一枚美元，来自不知名的小镇，低头捉紧蚊帐，金多如金，小大如大，铁家常摇出了荒籁。Vi var allerede forgiftet. Skiftende i form, hastige i svik. Forbrant vi nærhet i alle rom. Nærhet i alle rom. Jeg skulle si hva jeg burde sagt. Jag skulle se vad jag borde sagt i detta och förra århundrade. Men laget en kontrakt med det jag såg utav vinduet och valgte skyne. Vi ble eiendomsløst. Jeg var den siste keiseren. Jeg var den siste keiseren. Glem ikke det når jordene dine er uendelige, ned mot havet og øyene og båtene som sov. Jeg ligger mellom fjær og venter på havørnene. Ingen sykdom i det. Ingen ydmykelse. Ingen ydmykelse. Og atmosfæren er snudd. Exosfæren er nederst. Når lungene er tilvennet, og jeg kan hoppe så høyt at jeg blir vektløs, skal jeg sveve som ørnene. Sveve som ørnene. Sveve som ørnene. Universet ekspanderer. Men kontrakten jeg har skrevet i skyene er bevitnet av ting lyst i vårt solsystem. Venter du på morgentåken? Venter du på morgentåken? Venter du på morgentåken denne sommeren? Siger den inn over havet, over øyene, de langstrakte jordene. Og fester du. En plastduk mellom søylene. På balkongen samler den mer fuktighet enn huden. Og du kan signere i vann. I vann. Du kan signere i vann. Med ringfingeren, eller leppene, med ringfingeren, eller leppene, un aliante. De temer, loca de las carteras de la ubicuidad, Lupita Ferrer prepara consomés condumios de neceser, se sobremaquilla gritando, se sobreafecta planteando, se sobresale informando, reprueba el examen de socialité, pero lame lo que tiene que lamer, busca palco, peor, es una trepa de temer, sus tonos son altos, sus tacos son altos, vocea por nada, irrumpe por todo, se codea, se cuela, se pone, se ofrece para organizar, para segregar, para reaparecer, para reestructurar, para patrocinar. Denle poder. Inna Róża. Urodziłam niesamowicie piękną córkę. Jej zęby, jej włosy są jak z pieśni nad pieśniami. I sama poczułam się piękna. Dziękuję. Ale ona to zupełnie inne piękno. To jest piękno, które chcę chronić. Gdybym miała jakieś swoje piękno, wstydziłabym się go. Zresztą pewnie mam jakieś piękno. Faceci nie lataliby tak za mną, gdybym go nie miała. Ale nie lubię swojego piękna, bo faceci latają za nim. Piękno mojej córki to co innego. Piękno mojej córki, tak uważam, jest jedyną nadzieją tego świata. Kids. Born too soon, Monday's child was unready to be seen, is destined to be early forever. She selected a slice of red pepper shaped like a question mark. The volcanic breath of Tuesday's child. He remembers where poetry comes from, the literal potential of things, which means he can't eat broccoli, seeing it right. A tiny, indigestible oak. He eats grated cheese with a teaspoon, assisting it with a finger. The hiddens, the vocation of bird-like Wednesday's child, perfecting her dust baths with sweeping boughs of pine. She can find anything hidden in the dark, as a cat finds a rabbit, by steam escaping the warren. Thursday's child says he saw Wednesday's child run so fast she began to fly. Thursday's child shall be called a liar. Friday is afraid of the suit of spades and jigsaw pieces the shape of the suit of spades. She's afraid of plug sockets, pylons, dams, flowered wallpaper. She knows what magic is, the stress we're under. Saturday's child is still growing into her eyes, lamps above her chin, a frog's eyes surfacing the muds of winter. She can't help what she does and doesn't see, salting away what she sees inside her. Sunday's child knows what blasphemy is and where the devil's grave. He makes the lovely graves of long grass and speedwell. Telefonoz deitzen diodan jendea. Badago garai batean asko maitatu eta orain urtebetetze egunean soilik deitzen diodan jendea. Lan kontuak aizatu eta mesede eske deitzen diozuna. Fakultadeko inozoren bat. Zure frakasoaren temperatura berritzeko hots egiten dizuna. Ni ez, baina bera inoiz ez. Badago emazteak utzi zaituenean soilik deitzen diozun jendea. senarrak utzi duenean soilik deitzen dizuna bestalde. Badago gertuago balego hainbeste deituko etzen iokeenik. Badago kontu hartzeko deitzen diozun jendea, kargu hartzeko hots egiten dizuna. Badago laurtean behin deitu arren, masailez masail eta harimaz harima izpiritua epeldu, eta zurekin dagoela sentiarazten dizun jendea. Badaude basamortuko ispilukeria diren deiak, komertzial zapuztuak, le interesaria si, le ha tocado un... Badago jendea deituko diatnik berehala. Beti norbait garrantzitsuagoa duena beste adarrean. Eta gero ez du deitzen. Badago jendeari whisky bat ez ordaintzeagatik deitu eta azkenean deia tragoa bera baino garestiago ordainarazten dizuna. Badago deitu ezin diozun jendea haserre dagoelako zurekin, edo kartzelan, edo zuta zahaztuta, edo hilik faena bat. Badago zurekin hitz egiten duen bitartean sudurzuloa aztatzen duela gehiegi nabaritzen zaionik. Badago jendea sekula telefonorik hartu ez, baina beti hor dagoena txirrinotxak zenbatzen gela ilunean. Edo xampaina kopa bat eskuan, mahatxale bana irensten txirrinotx bakoitzeko. Badago jendea ez dizuna deitzen. Badakielako beste norbaitek hartuko duela agian. Badago jendea geratzeko deitzen dizuna eta badago bere geratzeko modua telefonoz mintzatzea bera dena. Badago hilaren amairuan deitzen dizuna beti, malenkonia esoteriko apur batez behar bada. Dakizuna berresteko deitzen diozuna, kontra egin diezazun deitzen diozuna, edo markatzen hasi eta bere telefonoren azken zenbakia jada inoiz gogoan ez duzuna. Eta gero dago, zu bezala, oso bakanetan deitzen diodan jendea. Adibidez, sueten bat eman, edo apurtu, edo ta elurra ari duenean kanpoan. Esateko, eta orain, zer? Edo, elurra ari din hor ere, eta zuk, bai, ari dik. bunt. Kinder schwappen Tee in Tassen an der Elternhand. Unter der Hand erkaltet die Liebe des Vaterlands, übt sich in Hütekunst, Wortgewalt, Totengesprächen. Verordnet Erholung. An jeder Laterne ein Lautsprecher. Immer noch gilt, alle staatlichen Feiertage verbringt man im Park. Sanitäres Grün, Einflusszonen für Stadtwälder, Lufthygiene. Die Haltbarkeit eines Parks hängt ab von der Trübung. Dekogrün, Pflanzprogramm, Hüpfburg mit Pinguinen. Plastikbäume glitzern im Vergnügungssektor und wieder ist das Gesehene größer als das Gedachte. Maskierte Tiere in Elegien, Eliten, Elysium. Geknüpft an den Arm kleiner Mädchen ziehen Kaninchen, Prinzessinnen Luftballons vor einem unwirklich mächtigen Etwas mit Namen gesunde Vernunft. Trudeln rote, zur Sonne drängende Sterne. Am langen Faden ein Panzer, sehr blank, Originalgedanke, der auf der Höhe der Büsche tanzt. Thank you, dear organizers of the Rotterdam Poetry Festival. It's an honor and a pleasure to be here. And my special thanks go to Jabik Venbas for translating the poem that I will now read in the original. The Art of Forgetting. Last night I cooked my socks in the microwave, by mistake. What to do when you're so absent-minded? As well, I have frequently refrigerated my poems in the freezer to the point of having to thaw them later, and poetry is what emerges in defrosting. I have also lost to nature generations of galoshes, coats, scarves, umbrellas, even once an Egyptian skull cap, whose individual names I forget. The name of the Tsar escapes my mind, on whom was meant to be my dissertation, or was it thesis? Water, all kinds of water under the all-purpose bridge. If I've forgotten so much via absent-mindedness mostly, then how much have we forgotten as a species? One day we learn, another forget everything, including this fact. It's possible, given enough time and effort, to forget anything, which is why we like to reminisce sometimes on those even who've decided they don't like us. We'll fight for our memories, the truth as it appeared once. But to remember something, we need to forget something, a different truth. My grandmother believed that if you dab any convenient spot on your body with iodine daily, it will help you keep your memory in old age. Head of the Marxism-Leninism chair at the Ivanova Energy Institute, where she taught philosophy and scientific atheism, she was the kindest soul, loved and spoiled me to distraction, and her blueberry cakes were, of course, the best in this world. Baptized as a child, on her retirement to a small apartment in the Crimea, she read the Bible, perestroika raging all around. Everyone wrote, thought, and talked of Stalin, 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 Beria, Stalin. She read the Bible, both the testaments. Thus, dialectical materialism was forgotten, and an ancient faith recovered. I, too, would like to forget a few things, keep trying, but tend to forget instead all the wrong ones, like submitting payments by the due date, the need to tie my shoestrings. Mnemosyne and her daughters the muses, and her grandsons the museums. Literature, too, is a museum, as well as Lenin's mausoleum, which is essentially a tomb. As you must, of course, know, I've forgotten the remote control on the bathroom sink, where my reflection in the crooked mirror distracted me with its scowl. This is earth life, but like hailing from outer space. When my daughter was born, I spent the night with her and my wife at the hospital and went home the next day to clean the apartment. I vacuumed the floor very thoroughly, my thoughts soaring far and wide. Little did I notice that the vacuum was running in blowout mode, so the condition of the floor changed hardly at all. This still makes my wife laugh, and may indeed be worth remembering against all death. While stress, duress, and strain, the painful neck crane, and other stuff rotten, are best forgotten. Thank you kindly. Soms bootsen we vogeltrek na. Vluchten zo'n beetje voor het veel te gewone. Zoeken onszelf op een andere plek om erachter te komen. Zijn we nog steeds die we denken te kennen? En hoeveel nieuwe omgeving vlechten we straks door bijvoorbeeld een bos dicht bij huis, een weg te vertrouwd? Of juist door het onbekende tracé dat we hier nu met wijn bij de hand op de kaart voor morgen uitvouwen? Maar hoe ver we ook reizen, we zwerven en slapen steeds in dat eendere lijf dat onbescheiden zich opdringen blijft. Laat weten wat het aan jeu, behagen, honger en beu heeft verzameld en ons alleen in dromen op borgtocht vrij weer laten. We hebben het lief en schelden het uit. I'm Kenneth Goldsmith, a poet who lives in New York City. A city full of words. Poetry is all around us. We just need to reframe it, and suddenly it becomes our own. Now I'm going to read you a very short poem, something brand new, entitled French Writer Wins Nobel. Stockholm, Patrick Modiano of France, who has made a lifelong study of the Nazi occupation and its effects on his country, was awarded the Nobel Prize in Literature Thursday. The Swedish Academy gave the $1.1 million prize to Modiano, 69, quote, for the art of memory with which he has evoked, with the most ungraspable human destinies, and uncovered the life world of the occupation. AP. Lamento. Nu de avond. Die één avond toen het licht zo dun. Zo zou vanaf nu de avond zijn. En dit het meer waar wij ooit, de houten ponton, waar jij nu over het water uitkijkend naar een neerstrijkende vogel, altijd de laatste kraanvogel die een steen in het water. Het laatste zonlicht. Een zilveren mes dun gewreven op de berg. Hoe je over je schouder, over het water, op de houten ponton. Het meer waar de kraanvogel aankomt zeilen. Het opspattende water. De ponton waar je in het avondlicht over je schouder van me wegkijkt. Waar ik naar de kraanvogel wees. Toen dachten we nog. Toen hoorden we water opspatten en tegelijk keken we. De ruk van je haren, je hoofd van me weg. Alsof je uit je ene hand een glas liet vallen, de andere hand op mijn schouder, even nog aan het meer. Toen het water als oud zilver, toen je jurk op de houten ponton. waarna we voor elkaar stonden en jij over je schouder bleef kijken. Nauwelijks van de lucht te onderscheiden. Van het zwart, van het water weldra, stonden we voor elkaar, bijna tegen elkaar aan. Nog even en we zouden. Nog even je hand op mijn schouder. De zon in de bergen uitgelopen. Hoe we op de rand van de ponton, het donker helemaal, van het zwart, van het water, tot ook het water en de bergen. Tot je jezelf van me wegkeek, van de wereld weg. Tot ook het denken aan het meer en het water en de bergen. Tot wij niet langer, tot ook het denken aan ons niet langer. Traag over de ponton stroomt het water, de jurk, de ponton, een ponton van zout in het water. We gingen vroeg naar bed. Kortste nacht, langste dag. Shasta Marilyn, Spam High, zij schreef me een brief. Langste dag. De natuur herstelt zich van de lente. Moeder Eend Candy wordt bij een aanval van meeuwen van 6 kuikens beroofd. 1 blijft nog, die is voor de snoek. Wij gingen vroeg naar bed. De zon scheen door de gordijnen. Weer lukte het niet. Hoe ver moet je gaan om in de buurt te komen? Het wordt alweer dag. De jonge bruidegom springt uit het bruidsbed, danst de tent die zijn hemelse vader hem spande. Na 1 dag op afgeleefd ligt hij 's nachts het jongetje bij zijn voedster. Bij het eerste licht springt de bruidegom het bed uit, rent de aarde bijzijde. Het gefluister van de voedster, spraak zonder klank, ware kennis. Uinig, met doorgesneden stembanden, bevoegd het medelint te dragen. De dag vertelt de nacht fluistert. Shasta moet blijven schrijven of ze zakt naar de bodem. Ze moet blijven schrijven zonder omwegen. Tired of wasting uncountable dollars to grow your penis but result not what you expect? Our magic pills can give you length you deserve. Dit gaat in een heel vreemde taal over mij. Vreemde mij. Welke lengte verdien ik? Heden is gelijkteken schuld. De zwarte kogel schuld rolt door de wereld. Van dag en nacht trekt hij zich niets aan. Onze schuld. Wij hebben gedaan wat gebeurt. De zwarte kogel rolt. Verleden ruikt fris als na onweer. Te brede auto's klapwieken over de klinkerwegen om aan gruwelijke ongelukken deel te hebben. Daarna kijken ze hun koplampen verbaasd uit de verwrongen gril. Glimt het wrak, glimt in het zonlicht. Het is zinloos nut te hebben gehad. Zinloos als een strik in het haar. Dames en heren, dit was het einde van het openingsprogramma van Poetry International, 46 Poetry International. Maar voordat ik u allemaal naar de bar stuur, zou ik toch graag willen of alle dichters naar voren komen. Ik zal eerst vragen of de beren gieren, ik wou het vertalen, maar dat is vrij onvertaalbaar. Beren gieren naar voren komen en can all the poets go on stage.